Die outfit. Dat is toch hartstikke mooi? Ja, sorry, maar dit is echt too much. Wat? Ja, Nee. Wat is er dan? het draait hier niet alleen om jou. Dat had ik! Ik dacht dat ik boos was, hè. Ik was niet boos op jou, kom op, zeg. Ik kan helemaal niet boos worden. Suffertje, ik was niet boos op jou. Ja, had ik het vergeten, hè. Ja, maar weet je, achter de schermen, zat het toch net. Dat is zo grappig. Nee, ja! Dat meen je niet, ja! Oh! Wat echt een stopje. Nee, kom op, zeg. Oh, wacht. Kom, geef me. Soul sister.